Ja, nou ja, wij gaan maar gewoon door met ons werk. Maar laten we maar zo zeggen, we hebben wel een hoop afzegging nou in het voorjaar voor. Hè? Dus de volgende paar weken of maanden zullen we misschien niet eens varen. Dus dat wat wij doen is gewoon proberen gewoon door te werken, alles een beetje klaar te krijgen. En dan maar hopen dat het een beetje goed komt dit jaar nog. Ja, het ziet er slecht uit eigenlijk. Ja. Wanneer zul je hem varen met de eerste groepen? Nou, we hebben eigenlijk in een maand zeg maar de eerste groep. En we hebben tussendoor hadden we al wat vergaderingen en dat soort dingen hier aan boord. Maar dat gaat ook allemaal niet door. Ja, het kan niet. Dus wij weten ook niet hoe het komt. Gewoon even afwachten. Elke dag of elke week komen nieuwe dingen. En we moeten er ook een beetje op inspelen. Maar wij varen voornamelijk met veel Duitse toeristen. Een scholieren uit Duitsland. Maar die zijn ook heel onzeker. En die hebben ook massaal afgezegd. De Duitse regering heeft ook beleid van liever geen reizen doen. En daar zitten wij natuurlijk wel wat mee. En dan is even uitzoeken van hoe los je dat op. Hè? Je laat die mensen later in het jaar nog een keer komen. En dat ze alsnog hier zijn en genieten kunnen van Friesland. Maar ja, je hebt ook maar bepaalde perioden waar je varen kan. Dus schuif je het door naar volgend jaar, dat is voor ons ook allemaal onzeker. En we moeten toch even een beetje zien hoe dat nou allemaal uitkomt. Ja. Maar ben je zelf ook Duitser? Ja, ik ben zelf ook een Duitser, ja. Ik kom oorspronkelijk uit Duitsland, maar ik ben getrouwd met een Friese meid hier. Dus ik heb wel getroffen. Hoe lang ben je in Nederland? Of in Friesland? Ja, in Friesland zo. Ja, ik woon hier al 20 jaar nu. En ik kom uit de buurt, in het dorpje hiernaast, Oldenborn wonen wij. Maar het bedrijfje dat bestaat al meer dan 50 jaar. Hè. Mijn zwager zit hier op het schipje naast. En dat is wel een echte Fries, zeg maar. Hè. Dus ik ben een beetje ingetrouwd. Maar dat bedrijf zelf is 50 jaar bestaan. Maar ja, we zien hoe dat nou verder gaat. Hè. Of wij dat nou weer kunnen redden om hier doorheen te slepen. Maar het blijven gewoon spannende tijden. Dat weet ik wel, ja. Wat heeft ik ben? Ja, we hebben ook twee kinderen. Die zitten beide in Heerenveen op school. Ja, die zitten beide nu ook thuis. Daarom is mijn vrouw hier ook niet bij. Die zit met de kinderen een beetje. Maar die hebben ook thuiswerk. Hè? Die zitten aan de studie en voor de laptop en voor de iPad en weet je niet. Dus overal proberen mensen het op te vangen en het best mogelijke te doen. Maar ja, het is gewoon een aparte tijd. Hè? Er is weinig mensen op de weg. Supermarkten zijn ook redelijk leeg soms, hè? Maar soms zijn het ook weer heel vol bij bepaalde artikelen dan. Hè? Maar Maar beseffen de band een beetje wat het inhoudt? Nou, of ik weet niet hoe oud ze zijn, maar... Ja, ze zijn wel, ze zijn 15 en 13. Ja, ze snappen het wel, hè? Dat wel. Maar ja, die ene jongen van ons, die zit nu in VMBO, die heeft een examensklas. Ja, die weten ook niet hoe dat allemaal komt. Ze krijgen wel opdrachten van de leraar, maar ja, ze hebben niet echt contact daarmee. Dus voor hun is het heel erg lastig, nou, net in het jaar waar hun examens hebben, om dat alles op een rijtje te krijgen. Hè? En daar maken we ons wel zorgen om. Gisteren hebben de kinderen nog meegeholpen. Hè? Mijn dochter heeft hier boven die grijze vlakjes gedaan en dat soort dingen. Ja, iedereen helpt een beetje mee. En je moet ze ook bezighouden. Je moet ook bewegen. Je kan niet de hele dag alleen maar thuis voor Netflix blijven. Hè? Dus dat is het ook weer wat. Dus ik ben ook met de fiets hier nu gekomen. Ja. Ik denk van even een beetje sportief zijn. Maar je moet toch even dingen bedenken. Ja. En de oorzaak is heel erg triest. Maar soms moet je toch proberen het beste van te maken. En soms kan het ook leuk zijn. Thuis met spelletjes met de kinderen en dat soort dingen. Ja. Maar voor ons is inderdaad, het is een beetje afwachten. Wij zijn heel erg benieuwd hoe dat allemaal uitpakt nu.